Nu is het Blekerspark nog één grote moddervlakte waar de oude glijbanen nog herinneren aan hoe het ooit was. Maar vanaf mei moet hier een vrij park zijn met veel Japanse invloeden. En deze zomer zullen ook de meeste bruggen af zijn die de verschillende parken met elkaar verbinden. Het Singelpark is een rondje van 6,7, 6,9 kilometer rond de Singel van Leiden. En je kunt aan de binnenkant en de buitenkant rondlopen. En het idee is om de groenstructuur die er langs de Singelparkranden was, om die te upgraden, te verbeteren en te zorgen dat daar een mooi verblijfsklimaat is voor de bewoners die er in kunnen wandelen, maar ook voor mensen die een wandelingetje willen maken of die eens even willen recreëren, dat ze dat in een mooi stukje van Leiden kunnen doen. Als het Singelpark echt af is, heeft Leiden het langste stadspark van Nederland. Bijzonder daarbij is dat inwoners van Leiden mee hebben gedacht over de inrichting van de parken en ook een rol zullen gaan spelen bij het onderhoud ervan.